Kijk, we gaan hier beginnen. Dit is iets dat ik altijd leuk gevonden heb in mijn leven. Ik ben een gewoon arbeidersjongen uit een gezin van 16 kinderen. Ik ben van de 12e van de 14 die in leven gebleven zijn. Monster nemen, bij Batavus gewerkt. Toen stilletjes aan mij opgebouwd. En naar België gegaan en daar eerst fietsen. Toen brommers, toen de motors, toen de auto's. En daar heb ik leuk gewerkt en geld verdiend. Doe wat je wilt, gekletst wordt het toch. Dus als je als een jongen van 75 jaar dit doet, voor iedereen mag binnenkomen, dan zeggen ze, die man is zeker niet meer normaal. Maar ik ben juist wel normaal, want ik doe het voor de gezelligheid en voor de sfeer. Want ik ben een man, geniet van het leven, want het duurt maar even. Je moet genieten van het leven, want het duurt toch maar heel even, Valderie. Dit is een echte postkoets. En die heb ik in Engeland gekocht. Ik zal de prijs maar niet zeggen, maar het ziet meer dan over de 100.000. Goenen. En daar waren allemaal kisten op en daar heb ik daar nog allemaal banken op laten maken. Een hele mooie Barus uit Frankrijk. Is er wat flessen? Ja, de flessen zitten er ook wat in. Dit is net helemaal origineel. Nee, dit is niet origineel helemaal. Nee, want hier weer vroeger de hoen zie je het hierin. Hè. Dit is voor de frisse lucht, voor de hoen. Dus als die vrouw die mij ging, deden ze de hoen erin. Hè. En daarvan wie dat? Nee, dat is niet meer. Maar ja, het is wel geinig toch. Als wij dan ergens hier in de bos staan en we drinken wat, is toch even gezellig. Geniet van het leven, want het duurt maar even. Je moet genieten van het leven, want het duurt toch maar heel even, Valderie. Maar nou heb je dus 24 koetsen. En wat zei je er mooi? Oh, let ik hier. En ook daar schenk ik het. Ik schenk heel veel uit. Aan een stichting of aan wat hoors. Want ik heb geen bij. Ik mag niet mijn zussen dat ik geen bij heb, maar de is uit elkaar mee. En ik ben een werker, want ik ben nog altijd bezig. Hè. Ja, jullie werken nog? Ja, op mijn erf en alles. Oh, ik krijg nog hinders, chique hinders. Ik heb er nu nog een jaar, maar ik hier er vroeger 24. Maar je ook in dan het stilzitten? Nee, ik kan niet stilzitten. Nee, ik ben juist mijn huid. Maar mijn huid kon niet met heel omgaan en mijn mem wel. En ik heb mij van mijn mem en ik de hersens van mijn mem. Want het zie je te bek, heb ik een hersenbloeding gehad. En de dokters in zijn Maria, mijn vrouw, verwitten de familie maar. Ze zijn allemaal bij me geweest, ik wist het niet. Ik lag 3 dagen in coma. En toen op intensive care. En toen heb ik dan nog orgelmannen in het ziekenhuis geweest. En toen thuis, orgel hier. En ik ben er helemaal weer bij. En ik weer alles kwijt. Kon er niemand meer. Ze zijn bij me geweest in het ziekenhuis in Meppel. Maar ik kon niemand. En de beste kameraden, maar kon niks meer. Ik was helemaal een machine. Je moet genieten van het leven, want het duurt toch maar heel even, Valderie. Knap mooi op, man. Ja, is het de pruts? Ja. Dat bloot met regen zitten. Ja, dit valt echt even nauw. Sailing away on the crest of a wave, it's like magic. Dan zat je in Bosjogel, ben je er al geen mensen druk aan het werken met de fundering als het ware. Het is een hele soort pleisterwerk is loslitten. En daar ben ze nu rondom de kerk ben ze dat helemaal aan het herstellen. Higher and higher, baby. It's a living thing. It's a terrible thing to lose. En ben je ontmoet wat tevreden over het werk van de man? Ja, ik ben heel tevreden. Ik zie wat er al in korte tijd gebeurd is, dan
komt het er al keurig uit te zien. Nou, je maakt je wel geduld voor hebben, begreep ik. Ja, eigenlijk wel. Eigenlijk dan weer het meeste. Dus hij is nou net het mooie zitten in hem jaren. Dan kom je om een uur of 6, zo weer waarom. En dan weer opnieuw opskeren en dan krijg je het heel mooi glad. Maar ja, je weet wel, dat is de bedoeling net. Eigenlijk zo gauw mogelijk de zaken in aanzetten. Ja, en altijd misgeet dan mooi, net een volle pruttel hier natuurlijk, want je bent het ambitie op heilige groes, hebben we maar Op zeggen. Heilige Groen, ja, dat is het nadeel in dit soort zaken. Maar van de andere kant, ja, het is het werk en je moet de zaak met respect behandelen. Maar verder, je moet er wel een beetje aardigheid erin houden. Dat is uiteindelijk de inzet in dit soort werk even. Aardigheid erin houden en geduld houden. En dat hij ook nog wel? Jawel, ja, jawel, ik heb geduld wel, joh. Dat is helemaal geen probleem. Onderin met name wien dus plakken, verderop wien de plakken nog rutter, dat het hol is, bommies, zoals wij dat zeggen. Nou ja, en dan is het heel makkelijk, dan peken met een hammetje aan en dan kwakt de hele boel eruit en dan kan je gewoon weer het mee beginnen. Want wat is bommies? Bommies, want dat is hol, daar zit de lucht achter. Dat is maar hier ik zou en dat is maar dit ik zou. En dat kan knallen. Dat kan knallen, ja, dan kan je er terug vallen en dat is hier ik zou. Er zit gewoon lucht achter en er zijn plakken bij. Hier met name hiervoor wie een plak, daar zitten alle mieren onder en daar zitten alle jekroepers en steenkropers spullen alle eronder. Maar de kerk had dus last van mieren en bommies. Zo kan je het zien. Tim krijgt wat verhalen door van mooitje willen. En zo het ik zou wezen kunnen dat als nog dadelijk de kerk van de boekenkant weer creëers uitzet, dat meestal misschien die binnenkant ook weer wat jaren zien willen. Ja, het totaalplaatje is denk ik wel heel erg belangrijk, ja. Ja. En wij hopen om toch wat meer reclame te maken. Want dit kerkje het wordt ook al gebruikt als trouwlocatie. En als je hierin geweest bent en mensen komen je binnen, ja, je vindt het al een geweldig mooi kerkje.